Welkom bij een razendsnelle geschiedenis van Zuid-Afrika. Het is een hoop geschiedenis met veel verschillende spelers, dus het moet allemaal snel, want we hebben niet veel tijd. Gelukkig hebben we zeven delen. Dit is deel 4 over de Britten, de Zulus, de Afrikaners en een hele hoop migratie. Na al het gedoe in Europa, denken de Britten, laten we ook koloniaal gaan doen op de Kaap. Ze nemen de kolonie over van de VOC en brengen met zich mee nieuwe vlaggen, nieuwe namen, nieuwe regels en een groep nieuwe kolonisten. In het oosten gaat het ondertussen helemaal los. Daar is de jonge Shaka ongelukkig omdat zijn vader niet van hem houdt en hij geen hoofd van de Zulus mag zijn. Dus wordt hij de beste krijger in het leger van de lokale koning. Wanneer Shaka's vader sterft, helpt de lokale koning hem alsnog het hoofd van de Zulus te worden. Als nieuwe baas leert hij de Zulus te vechten met kortere speren en betere tactieken. Wanneer de lokale koning sterft, helpen de Zulus Shaka om de nieuwe koning te worden, zodat ze lekker de baas kunnen zijn en alle concurrenten in het gebied met veel geweld kunnen onderwerpen. De andere Afrikanen balen en noemen alle heisa die de Zulus veroorzaken de Mfkane. Grote groepen slaan noodgedwongen op de vlucht voor de Zulus en trekken naar nieuwe gebieden. Sommigen veroorzaken daar op hun beurt weer chaos. Anderen vinden onderdak bij de buren, zoals bij de Kossa, die nog altijd worden lastiggevallen door de trekboeren, maar nu met behulp van de Britten. De Kossa vechten weer terug en weten de kolonisten met slimme tactieken terug te dringen. Maar uiteindelijk overwint de macht van de grote British Empire. Trekboeren blij, not. De trekboeren vinden de Britten eigenlijk irritant, omdat die bijvoorbeeld de slavernij willen afschaffen. De trekboeren willen het liefst hun eigen ding doen, zoals wapperen met Nederlandse vlaggen en zichzelf lekker Afrikaners noemen. En dus verhuist een grote groep Afrikaners weg van de Britten en noemen dat de Grote Trek. Ze trekken massaal verder noordwaarts en oostwaarts, waar ze ruzie maken met de Zulus over wie de baas is. Ze vechten bij een rivier, de trekboeren winnen en vinden zichzelf voortaan heel wat. Huh.